Als ik mijn helm niet op had gehad, dan had ik het waarschijnlijk niet overleefd. We gaan van goed naar slecht asfalt en mijn voorwiel schuift weg over wat grind. Ik raak met mijn hoofd het asfalt en ik schuif tegen de vangrail. We reden onze wekelijkse clubrit en we waren met een vrij grote groep. Ik zat in het wiel van Johan en Johan die wint meestal de sprints. Nu probeer ik het een keer. Ik fietste alleen in de buurt van Bergen op Zoom. Om precies te zijn bij het vliegveld. En daar heeft men mij gevonden. We gingen een rustig rondje de dijk op, stond op de pedalen, een beetje dansend omhoog. En in één keer brak mijn voorvork af, waardoor ik dus viel, waar ik zelf geen notie van heb gekregen. En dan lag ik. En ik denk dat ik toch met corrigeren het achterwiel van mijn voorganger heb aangeraakt. Mijn fiets komt ineens, mijn voorwiel haaks op het fiets te staan en ik word gelanceerd. Ik vloog door de lucht. Dat moment leek even eeuwig te duren. Ik probeerde nog te corrigeren, maar voor ik het wist schuurde ik over het asfalt. Ik ben afgevoerd naar het ziekenhuis. Zware hersenschudding, een bloedvlek bij mijn hersenen. 5 tanden kwijt en een behoorlijk aangezichtsletsel. Waarbij ik ook nog diverse fracturen in mijn kaak heb opgelopen. Hand gebroken, overal schaafwonden, mijn gezicht lag helemaal open, tanden lagen eruit. En uiteindelijk na vele ziekenhuisbezoeken en een aantal maanden blijkt ook nog een traumatisch hersenletsel het gevolg te zijn van de val. Conclusie, als je de rest van mijn lichaam ziet, dat wat onbeschermd was, dan mag ik echt van geluk spreken dat ik een helm op mijn hoofd heb gehad. Want ik zat onder de schaafwonden, mijn heup was echt zwaar gekneusd. En ik wil niet weten wat er was gebeurd als ik daar geen helm op had gehad. Want dan was ik met schedelbasis en bloed aan alle kanten op mijn hoofd die ambulance ingedragen. En nu kon ik meteen zeggen dat ik alles nog wist en met mijn hoofd niks aan de hand was. Dus wat dat betreft, altijd het helmpje op. Ik ben nu een jaar verder, na 85 ziekenhuisbezoeken. En ik vind het al heel fijn dat ik hier kan zijn en dat ik kan fietsen. Want dat kon ik een half jaar geleden nog absoluut niet. Want zonder die helm had ik hier zeker niet gestaan. Bedankt, helm. Bedankt. Bedankt, helm. Bedankt. Bedankt voor het vele malen redden van mijn leven.